Wat een prachtige dag, joh, maar volop de zinnen erbij. Het begon van de morgen nog met mist en dichte mist. Maar ja, dan komt die zinnen en dan haai ik wat warmte. Maait iets warmte en zo blijft het van de week ik. Joen en vannacht. Een heldere nacht. En de droge temperatuur die zakken naar 3 of 4 graden. Ik denk op eiland een graad of 5. En op plakken kan mist ontstaan, misschien wel dichte mist. En in het oosten, zuidoosten misschien wel wat frost onder groen. En verder net volle wind, zwakke wind, matig krijgt 103 uit noordelijke richting, noord-noordoost. En dan, morgen. Ja, we beginnen hier nog met de kans op mist, maar de zin is er heel vlug bij. En dan hebben we zinnen en nog eens een keer zinnen. Vol op die zinnen erbij. En de temperaturen ze mooi erbij zijn. Ik denk zo'n 13, 14 graden op de eilanden en direct aan de kust. 15 tot 17 graden op de orenplakken in de provincie, maar de hoogste temperaturen in het smoeke oosten en het zuidoosten. En de wind is er haast net. Komt uit noordelijke richtingen, noord, noordoost, noord-noordwest. En die is schrijft 1 on 3. In de jontijd en in de nacht is het helder. En dan vooruitje. Nou in wijze, maar in de temperatuur zo bij de 16, 17 graden heen. Op plakken 18 graden in onze provincie. Warmte haast simmer. En de zinnen is er weer volop bij. Maar het wordt al wat koeler op Toonsje en op Vreed. Maar zo'n 12, misschien op plakken nog wel 13 graden. De bewolking is er, de zinnen blijft vol. Maar zal minder volle tevoorschijn komen. Het blijft nog droeg bij Matamon, maar weer even in het waarsje.